Een student, een docent en een professor en alle joen on in tafel. Annemarije Bloem, dat is de docent die had weer een nagelnije taalrubriek voor u met onder andere haar mooiste Frieske woorden. Krimpprofessor Bettine Bok, die wil af van het gezeur hoe krimp, zij wil shinlitten dat er echt grote konsen lezen. Goejoen, dit is bient op de dag dat Frieske studenten, ja de Frieske hbo's keihard uithellen naar haar squallen. Want dit zit dan even niet louter krant, de Fries hbo scoort beroerd. Ik pak het Fries Dagblad er even bij, die doet het nog even. Friese hbo scoren landelijk zeer slecht. Christopher Morgan, ja, ik moet er met jou praten. Je bent een student, al 8 jaar op de NL, dus vrij lang. Maar dan heeft ik een heel soort schoen. Torbeck Academie, maar je bent van de JOVD. Daar heeft onder oren Arroene Wieken nog een college-tour georganiseerd van Dries van Acht en Wiegel. Dus je bent echt een man die een heel soort wit van die squallen. Even een passieve zelf, want de standen, pak het erin bij. Die krijgt gemiddeld een 4,8 van de studenten. Van Hal een 4,4 en de NHL een 4,3. Dat is niet squallen. Schrik je ervan? Ja. Ja en nee. Ik schrik ervan dat dat nu het beeld is en dat voor het komend jaar, hè, voor 2016, voor die studiegids. Ja, dat is de keuzewijzer, hè? Dus de studiegids inderdaad, daar binnen de enquêtes voor invult. Maar ik begrijp het deels wel. Zeker waar het gaat om faciliteiten. Je zit in een spiksplinter nieuw gebouw. En dan zou je denken, dus alles ook nee, alles nieuw. Maar dat valt heel erg tegen. Veel laptops en ook ander materiaal, bijvoorbeeld gewoon PC's. Die zijn gewoon van Fonteinland, waar het gebouw eerst was. Hè. Ja. Dat is gewoon meegenomen en heel veel materiaal ontbreekt. Een toetsenbord, een muis. Dus dat is wel heel lastig en daar hoor je heel veel klachten over. Ja, want er zijn dus een paar zaken vregen, faciliteiten. Nou, daar heeft het over. Maar ook de kwaliteit en de contacturen met de docenten. Kun je uitlezen hoe dat werkt, die contacturen? En waarom daar een probleem is? Ik heb vermoedens. Het is allemaal, toen ik begon, 10 jaar over je studie doen, propenduizen. Ook al haalt je het in het 10e jaar. Dat is oké. Het is allemaal een stuk strenger geworden met heel veel nieuwe regels. En wat ik denk dat de docenten vooral worden overbelast. Waardoor ze steeds meer doen aan archivering en achter de laptop en e-mails beantwoorden. Dat worden er ook steeds meer, elk jaar weer. Dus veel minder tijd hebben voor die studenten. Die toch echt soms, zeker als je van de HAVO komt, dan heb je toch echt begeleiding nodig op het HBO. En dat zie je, dat docenten hebben gewoon steeds minder tijd voor studenten. En ik denk dat die docenten dat zelf ook heel erg jammer vinden. Dus dan neemt het eigenlijk op voor de docenten? Die jou dus meer les, maar dat komt omdat ze te druk hebben? Nogmaals, dat vermoed ik. Dat hoor ik eigenlijk ook wel van docenten. Zelfs een docent vandaag, ik zei, nou mevrouw Huppel de Pup, ik zal geen namen noemen, had ik haar beloofd. Ik zei, nou mevrouw, heeft u dat gelezen? Dat is toch ernstig? En dat zij dan reageert en zegt, ja, is inderdaad heel erg ernstig. En nou wordt het nog erger. Ik zei, hoe bedoelt u dan? Nou wordt het die regels worden nog meer aangescherpt. Het wordt nog strenger. En ik kan volgend jaar of komende tijd nog meer gaan archiveren. Dus ze ziet de bui al hangen. Ja. Hey, dat is een stuk op de NHL. Hè? De heeft die studie Frieske. Die heeft trouwens een zoonpunt 4 gekregen van de studenten. Dus die doet het echt hartstikke goed. Maar ja, docent skieten is 4,4. Maatschappijleer 4,8. De leegste van Nederland hing binnen daarmee. Herkent u die in dat beeld wat Christopher schetst? Ja en nee. Onze docentopleiding is wat lietser. En er zijn dus minder studenten. En daardoor is er denk ik meer tijd voor de echte contacthoeren. En ik zou mijn opleiding en mijn docenten een 8 jaar. Ja, dus dat verschil. Maar dat is maar de lied van misschien wel die dat zou kunnen, ja. Maar apparatuur en krijgt genoeg op die koffie bestellen en een broodje in. Dat telt ook voor die studenten. Ja. Ik niet tot de klein. Nou, niet tot de klein. Hey, Christopher, daar heeft eventjes op uw fysiek wat studenten vregen. Nou, dus ik een docent. En dat gaat via de WhatsApp. Dus dit weer een paar van de reacties die je kregen van die vrienden. Het ontbreekt ontzettend aan faciliteiten. Het aantal lokalen en werkplekken is niet evenredig aan het aantal studenten. En het aantal contacturen is te laag. Dat klopt het dus? Te meer werkplekken? Dat klopt. Sterker nog, om volop te concentreren voor een toets die ik continu niet haalde, overheidsfinanciën. Ik raad het u niet aan.
ben ik uitgeweken naar het UB, naar de Universitaire Bibliotheek in Groningen. Dus elke maandagochtend zat ik daar, want ik kon hier geen stilteruimte vinden. Nou heeft NHL daarna geluisterd. Er is nu een stilteruimte. Er kunnen maximaal 10, 15 studenten in. That's it. Ja. Oké, nou de volgende. Want er zijn nog meer reacties kwamen. Er is veel te weinig geregeld voor studenten met een functiebeperking. En het is niet mogelijk om een kleine studieruimte te reserveren. Nou, dat komt ongeveer Oerien. Daar is 10 vrienden dus even stuurd en die zeiden al even, ze beamen het dus. Ze beamen het en dat zegt dus niet echt veel over de kwaliteit. Nee. Over kwaliteit van de opleidingen. Bestuurskunde kreeg bijvoorbeeld een 8 vorig jaar. Ik weet niet hoe dat dit jaar is, dat gaan we natuurlijk checken. Ja. Maar vooral de faciliteiten en de hogeschool zelf. Dus ja, ik hoop dat de boodschap... Ja, want hoe moet het verder, Christopher? Want uiteindelijk, er zijn nou Heiden en Mem die denken, nou, of studenten, ik maak dan nou die squalita. Die doen het natuurlijk net. Ja, dat zou ik zo zonde vinden, want kijk naar de kwaliteit van de opleidingen en die recensies, de accreditaties. Daar gaat het uiteindelijk om. Faciliteiten, dat moet beter. En ik zou dus ook tegen studenten zeggen, kaart het aan. Het liefst hand in hand met de docenten, want ik denk dat ze het daarover eens zijn met elkaar. Dan ga je natuurlijk met medezeggenschapsraad praten, daar heb je invloed. Of gewoon bij Willem Smink aankloppen, die nooit te beroerd is. De bestuursvoorzitter, ja. Waar ik ook regelmatig mee spreek, die nooit te beroerd is voor een gesprek. En het echt aanpakken. En als dat niet lukt, ja, dan moet je provinciaal of zelfs landelijk kijken. En dan ben je ook politicus? In Spee. Ja. In Spee, ja. Is het een speerpunt, maar de politiek wat maar, als het zo schokkend is? Want ja, Friesland en Lau, die profileren haar wel als studentenster nou. En daarom zijn zulke onderzoeken of meningen van studenten is belangrijk. Alleen dat is natuurlijk niet wat je wil horen, dus ga je het veranderen. En dat lijkt me voor... Nou ja, laten we het zo zeggen, het is nu een leenstelsel. Dus in plaats van studiefinanciering, je leent. En dat geld zou omgebogen worden. Ik dacht 5 miljard uit mijn hoofd, in elk geval een gigantisch bedrag. Stopt dat dus in de kwaliteit van die hogescholen. Prima. We wachten erop, bussenmaker. Mooi. En door. Ja, nou bedankt. Let's het jaren daar in Den Haag. Ja, dadelijk hebben we hier ook weer een reportage over Norma's Universum deel 2. Want na de brongen komt de wethouder deel om te praten. En Norma is vooral heel leuk. Dat zie je aan ze wel zien. Ja, Bettina Bok, zij is de eerste krimprofessor van Nederland. Ja, bijzonder welkom. Leuk dat u hier bent. Bedankt. Ja, ik zal niet in het Fries doen, want daar bent u nog niet in gespecialiseerd. U bent in september begonnen hè, met deze bijzondere baan. En 1 dag in de week, dus dit is uw 4e dag ongeveer? Dat is ongeveer mijn 4e dag inderdaad. Nou, hoe bevalt het? Nou, het bevalt perfect. Er is ontzettend veel aandacht voor het onderwerp. Ik word van heel veel kanten benaderd voor interviews in de krant of zoals hier. Ik krijg telefoontjes van gedeputeerden die zeggen, wil je niet langskomen om kennis te maken? We zijn benieuwd wat je wilt gaan doen. We willen met je overleggen. We maken ons ook zorgen of we hebben ideeën. Ik ben ook bij Binnenlandse Zaken geweest. Dus alle dingen waarvan ik dacht, dat ga ik nu doen. Heel veel kwamen gewoon meteen op me af. En, het waren 4 hele bijzondere dagen. Laten we het daar... Nou, ja. Nee, maar goed, het blijkt wel dat u nodig bent. Kennelijk. Ja, kennelijk. Ja. En dat is natuurlijk altijd heel erg fijn. Ja, en toch heb ik ook begrepen van kritiek van de Rekenkamer, kort geleden nog. Ja, die krimpproblematiek, het is er. Maar iedereen is alleen maar aan het kletsen en ze doen niks. Ja. Bent u nu de vrouw die het gaat doen? In 1 dag in de week zeker. Ja. Nou ja, dat lijkt me niet genoeg. Ik kan niet toveren, jammer genoeg. Ik heb dat gelezen van de Rekenkamer, of in ieder geval dwars, want ik kreeg het gisteren pas. Kijk, ik denk, wat zij zeggen, geeft ook de provincie zelf aan dat er wel een punt is. Aan de andere kant denk ik, het is een hele complexe problematiek. Krimp heb je niet 1, 2, 3 opgelost. Vooral omdat heel veel factoren die krimp veroorzaken buiten de regio liggen. Zelfs buiten Nederland. Hoe bedoelt u? Nou ja, verstedelijking is een algemeen maatschappelijke ontwikkeling. De trek van Amsterdam, zeg maar. Dat gebeurt niet alleen maar. Nee. Die trekken niet alleen maar mensen uit Friesland, die trekken mensen overal. En dat gebeurt niet alleen in Nederland, dat gebeurt overal in de wereld. Globalisering heeft effect op de regionale economie. Is ook een algemene maatschappelijke ontwikkeling. Wat je ook niet mag vergeten is het effect van de financiële crisis en de reform van de welvaartsstaat, centralisering van allerlei voorzieningen, gebeurt overal, maar heeft een specifiek effect in gebieden met een lage bevolkingsdichtheid. Ja. Nu heb ik begrepen dat u
op een andere manier wilt kijken naar de krimp. Niet zeggen van ja, het is vreselijk spookdorpen en de scholen zijn er niet meer en er is geen geldautomaat en de supermarkt is weg. Maar juist meer kijken naar de kansen in zo'n gebied. Nu hebben wij een project even geselecteerd. Holwert aan Zee is toch wel een groot project. En er is een onderdeel daarvan is het maken van hotels, kamers in leegstaande panden daar. Zullen we even naar kijken naar dat project? Nou, hier staan we op een hei geboren. Dit is op de oude tijd, dus juist direct omheen en dan weer naar beneden. En dit zijn van die streetjes waar men vroeger vocht om hier te winnen. Nou is dat iets anders, dus juist hier een aantal huizen leeg in. Dus juist direct een aantal huizen in een hele slechte staat. Nou, die zullen dan eventueel geschikt zijn voor het Hotel Holwert. En aan de andere kant juist direct woningen die maar de plaatselijke dom dus ook alweer opknapt binnen. Dus aan de ene kant ben je weer aan het bouwen, de straten weer aan het herbouwen. Aan de andere kant juist een PR te kiezen en die willen we heel graag op korte termijn oppakt hebben. Dit is het oude woning van Waring Dijkstra, dus daar is prachtig voortwerend verhaal erbij. Nou, wij denken erom om er een vakantiewoning van te maken of misschien eventueel een PR hotel kunnen zien, dat zou prima kennen. Nou, als we een beetje naar Duitsland en net helemaal vergelijkbaar omdat het een kwartere kust is. Maar ja, daar zitten ze al op tussen de 600 en 850.000 toeristen uiteindelijk. En dat is echt de uiteindelijke horizon. Ja, we hebben nu een PR 1000 in Holwert. Maar ja, dat maakt wel wat omheen rennen. Je zit hier op de Hegeboord, dat had een prachtige sfeer als je onrennen komt. Hierachter heeft je uitzicht op het water van Holwert en Zee in de toekomst. Dat is een prachtig plekje. Ja, je hebt dus krimp, je hebt de leegstand en daar ga je wat mee doen. Waarom is dat volgens u een goede aanpak? Nou ja, kijk, krimp betekent dat de mensen wegtrekken. Het idee en dat negatieve van het woord krimp is dat dat suggereert alsof er iets mis is met die gebieden. Alsof dat ook gebieden zijn die A, iets fout doen, want de mensen trekken weg. En B, waar je ook niks te zoeken is, die eigenlijk niet meer meetellen. Als je dit beeld ziet van de Holwert of als je door Groningen fietst, het zijn prachtige gebieden waar je hele mooie dingen zou kunnen doen. Mensen trekken daar gedeeltelijk weg omdat ze moeten, omdat de werkgelegenheid verdwijnt. Gedeeltelijk, en jongeren, die trekken altijd ergens anders naartoe. Ja. Want het avontuur is ergens anders. Is dat voor je, zo? Ja. Ja? Dat is net meer in die dorp of stad West? Nee, ik ben in Koude, maar ik weet nou in Snits. Maar misschien wil ik letten toch wel waarom naar Koude, hè? Christopher? 21 jaar in Leeuwarden. Sinds we uit Schotland zijn verhuisd hierheen. Eerst vond ik het afschuwelijk, maar it grows on you, Leeuwarden. Dus dus een soort van, na 10 jaar, dan wil je er ook nooit meer weg. Okay. Maar Leeuwarden is natuurlijk ook al iets groter en Leeuwarden groeit ook nog wel. Ik kom zelf woon in Wageningen. Mijn 2 dochters zijn ook in Wageningen opgegroeid, maar die gingen echt niet in Wageningen studeren. Nee, dat wil je ook niet. Je wil weg natuurlijk. Want Wageningen ken je dan wel. Dus maar goed, dat is van alle tijd. Kijk, ik denk wat het mooie van dit project is dat het laat zien dat je probeert de kansen te grijpen. Hè? En de kansen te grijpen in de zin dat je weer iets doet met het mooie wat je hebt, van die mooie oude gebouwen. En tegelijkertijd door het binnenhalen van mensen ook weer dynamiek te creëren. Ik denk dat een van de dingen die heel erg belangrijk zijn in krimpbeleid is samenwerking en zoeken van creativiteit door er verschillende mensen bij te betrekken. Want creativiteit heeft diversiteit nodig. Of diversiteit creëert creativiteit. En als je iets verder kijkt dan je eigen dorp. Kijk, ik denk, en dat is de uitdaging en dat is volgens mij ook maar de gaat kans. het hier goed in Friesland als u dat nu kan beoordelen? Gaan we daar goed mee om? Nou, ik weet dat het streven is. En dat is natuurlijk, kijk, je kan, de Noordelijke Rekenkamer zegt tegen de provincie, jullie doen het fout, want je praat te veel en je overlegt te veel. Maar om te kunnen samenwerken, moet je wel praten en overleggen. Je moet investeren in praten en overleg om tot samenwerking te komen. Ik weet nog niet precies hoe het in Friesland is. Ik weet dat in andere gebieden vaak het probleem is dat dorpen eigenlijk met elkaar concurreren. Ze willen allebei een school, ze willen allebei een voetbalveld. En als dan ter sprake komt dat dat er toch één van de 2 moet verdwijnen, want zijn niet genoeg kinderen. Nee, ik wil het houden. Dus die concurrentie om voorzieningen en om bewoners, die moet je overstijgen. En dat kan alleen maar in overleg en dat kan alleen maar in samenwerking. En dan kan je volgens mij, als je iets groter denkt dan dat dorp, dan kan je ook weer wat moois creëren. Dus voorzieningen delen en bundelen, waardoor je ook weer een punt krijgt waar je voor allerlei dingen komt. Waar dan wellicht ook wel weer zoveel synergie is dat je nieuwe bedrijvigheid kan aantrekken.
Er is werk aan de winkel voor u. Er is werk. Er wachten nog een heleboel mooie dagen als krimprofessor. Daar hoop ik op. En daar kijk we gaan u zeker nog vaker spreken. Dank u wel, in ieder geval. Ja, op een mooie simmerdag, want daar zitten we het nou even over hebben. In juni startte de vrouw van Norma Minema Hildal in haar levenswerk. De beste opvang, Norma's Universum, baande volslijn. Ja, hoe nou verder? Dat wie de vraag. Nou, verslaghouder Janko Christ, die volgen Norma de laatste man op een voet. En Sjurgnai, deel 2 van uw Riegen. Ja, we douchen samen. Doucht de German in koop? Ja, dat is reuze gezellig. En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om mij wat te tutten. Ik heb die beesten allemaal en die kinderen ergens anders terecht, dus ja, ik heb ervoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beesten nooit weer weg kan. Bij de beste opvang van Norma Miedema onder Rijp in Verwert had van een beetje een grote bronwest. Dus en ik had allemaal beesten eruit gaan halen achter elkaar door. Wat ik eruit kon krijgen, heb ik eruit gehaald. Wat ik er niet uit heb kunnen krijgen, is dood. Even mooi maken voor de wethouder. Nou, dacht het niet, hè? De grote frustratie van iedereen was dat er geen bluswater was. Want ik liep hier verschrikkelijk gefrustreerd rond en ik zei, waarom blussen jullie niet? Toen zei ze, Norma, er is geen water. Ik denk nou nog niet over te spullen, want het interesseert me niet. Maar al die dode dieren. Ja. En dat had niet hoeven, want die dieren zaten aan die kant. Ja. Al had ik maar een kwartier had of 10 minuten had ik ze eruit gehaald. Ja. Maar dat was er niet, want er was geen water. En dan hoor je een verhaal dat de gemeente verbaasd is over de hoeveelheid dieren in het huis. Dan denk ik, hoe godverdomme durf je hem? Hoe durf je hem? Hoe haal je hem in je mahasses? Als je wil en weet hoeveel dieren er hier in huis zaten. Ik heb alles transparant op Facebook. Overal staat open en bloot. Er staan lijsten op mijn website. Want ik heb het donateurs op afstand. De lijsten van de hoeveelheid dieren. En dan komt de gemeente met een domme opmerking. Van we waren verbaasd over de hoeveelheid dieren die zich in het pand bevonden. Dan denk ik, je moest je hem schamen. Ja, okay. Zo voel ik me. Dus mijn hart is volledig gebroken. En jij bent er als gemeente mede verantwoordelijk voor. Dat is de waarheid. Hoe zit het met bluswater? Dat is een hele goede vraag. En daar wil ik ook een antwoord op hebben. Waar is dit verantwoordelijk voor? En Norma zou er is er meer bluswater, wie er meer bluswater, waarom? En wie bepaalt hoeveel bluswater er ergens is, maar ik weet het net. Ik kan op dit moment net een zinnig worden vragen. Maar ik ben wel van plan om daar werk van te maken. Want deze ramp is nog gebeurd en de chef zit hier achter u. Maar als je dit soort toestanden maar eigenlijk voorkomen in de toekomst. Ja, en intussen is duidelijk geworden dat de gemeente in die verantwoordelijk is voor het bluswetter. Maar ze wil de gemeente als de bronwacht ontkennen dat er te min wetter weer. De zaak die wordt nog altijd onderzocht in monddeel 3 van Norma's Universum. Nou, Anke-Marije Bloem, want de barren van alles de alroende man op het met van de Friese taal. Dat wie een warna voor inspiratie voor dat, denk ik, of net? Yes, het wie mijn geloksweekend. Ja, nou, dit is gewoon onze nieuwe seizoen. We beginnen verder, hè? Gewoon Fries Kopediek beginnen? Ja, we beginnen met Fries Kopediek. Want is het nou wiet of wiet? Ja, en heel soort mensen vinden het dreig om die Frieske is uit elkaar te houden. En ik al hier de eigenaar van dit huis het hier al goed. En heel soort mensen die dit lezen, ja, die dachten... Maar die mysterieuze planten in de vensterbanken, wiet net aankomen? Of is het wie het net aankomen? Wiet. Oh, dat dacht dat het een soort van de en heel veel mensen dachten dat het wietplanten waren. Dat ze daar net aankomen. En ze is bij dijk aan. Maar het wie gewoon wiet. Het wie gewoon wiet, ja. Okay. Je krijgt eraan in de verf. Nou, goede poging toch? Juist. En uw prachtige Doutzen Kroes had op Instagram wel 1 miljoen volgers. En nou postte zij verleden week een foto van haar bad. Maar op een bad al je bad is goed voor haar been. En een Tomke-boekje. Ja, prachtig, dat is die Tomke. Haar bandjes Filon en Milana mee, die badje in bad dus maar uw Frieske Tomke. En dat dacht mij vanzelf zo goed dat die band meertalig opvieren worden terug. Doutzen Kroes en Sunny James, Nederlandstalig, Friesktalig en vanzelfs ik nog wat Engels erbij. Ja, denk ik. Want om de vaartdelen van meertaligers komt eigenlijk geen eind. Ik bedoel,
ik zal zo'n opsomming maken van het is goed voor de talige en sociale intellectuele ontwikkeling. Het zorgt voor nieuwe verbindingen in die brains. En, Christopher, ja, dat heeft al Engels en Nederlands. Juist. En daardoor kun je dus beter multitasken, kun je beter concentreren, versterken die onthoud, die geheugen. En het is zelfs zo dat mensen die meertalig binnen minder gauw of pas letter les krijgen van dementens, van dementwezen. Ja, oké. Dus Vadion. Dat is een Vadion. Ja, nou, dat is toch even de goed in pomp nou. Juist. Elke iemand te dubbelen. Nou, vind ik wel, ja. Mooi. Want wat zoek nog ik weer zeggen? Die dingen in de hersenen, hè? Voor lettere leeftijd. Ja. Hoe heet het ook alweer? Dementwezen. Dement, ja, daar is een mooi Fries woord voor, toch? Ja, ik geloof het, ja. Hoe heet dat? Wist het nog? Nee, ja, dat Je hebt er ooit over Ja, gehoord. dat- Wat goed opletten hier. In Benskes? In de bandjes. In de Benskes, Goed. ja. Oké. Ja, het is dus dat ze dus in hun band die het hingen bleven, dat ze dat nog weten. Oké. Ja, nou, dat komt ook heel mooi uit, want ik word nog even over de dag van het Frieske Wut. We hebben een mooi Frieske Wut. Want op 9 september organiseren we op Friesland de dag van het Frieske Wut. Ja. Een heerlijke positieve dag die dus Frieske taal in het zintje zetten. En dan binnen er een heel soort Friesen West, die dag en de dagen en dag, die het haar een Favo Frieske Wut ingestuurd hebben. Ja, die hebben we even op een richtje gezet. Dat is wel Oké. leuk. Zullen we die even zien? Babbelen goedjes, Jurkje, bargebieten. Christopher, door er zien? Oh, good lord. Bubberie? Ja, en die bobbenste? Jerwaren, Erbare. Erebare. Ja, nutjesmoor, bjusterbaren. ja, dat binnen heel het mooie, hè? Stond daar Ja. nou Jiskevet tussen? Ja, Ja, Jiske Jiske vet ook nog, ja. Ja, dat zie ik wel. Heel goed. Dat zijn zelfs prachtige Frieske wudden al jaar. Maar ik wil ook om de wutskot wat te vergrut zien nog een paar nijen erin gooien. Nou? Want van mijn master Friesk, van mijn studie, krijg ik het vaak oorzetten van Henk Wolf. En hij het er wutlessen, maar wudden dat ik nog neer van jij het hier. Nou, mijn favoriet, Sjameloek. Sjameloek. Sjameloek, ik ken er nog neer van jij het. En dat budget? Dat is een badjas. En badjas. Oké. Ja, en ik heb nog meer mooi in het zin. Njerig en sniegelig en een mandenwut. Echt van die machtige Frieske wudden die de heel veel mensen nog net kennen. Dus misschien wat voor Takkomeer Ja. voor de dag van het Frieske wud. Nou ja, dan inspiratie met de blauw. Maar de wie ik nog wat oorzien, maar dat Google? Ja, nou, we Frieske natuurlijk geweldig in het Nijswesten aanroende weekend. En vliende weekend weer de Frieske Google Translate weekend. Nou, daar heb ik ook al meedien. Heel soort Friesen gaan daar al meedien. En het leuke is dat het ik uitgebreid in het Nijswest had. Het is de tweede taal van ons land, maar veel verder dan het giet on komen de meeste mensen niet in het Fries. Een zinnetje vertalen in het Fries moet makkelijker worden als de Friese taal is opgenomen in Google Translate. Want bijvoorbeeld als ze iemand een Fries appje moeten sturen, dan kunnen ze het, en ze weten een wit net, dan kunnen ze dat gewoon op zikkie. Ja, zelfs de straatnaamborden zijn hier in het Fries, dus ik maak me een beetje zorgen, want ik spreek helemaal geen Fries. En dan nou het waar mij Willemijn Hubert. Otmon. Nou, dankjewel alle keer. Machtig, ontzettend. Ja. Ja, heel leuk. Ja, en wij hebben daarvan, er moesten Frieske of Engelse zintjes en wutjes moesten het oerzetten in het Fries. En er kwamen mooi in zin, ze nou weer het zuiver poëtische. Ja. Daar hebben we denk ik een voorbeeld van. Ja, wat is dit? The primary language, memmetaal vanzelfs. Christopher, hoe is dat zo zeggen in Engeland? Mom's language. Ja, nee, let maar. Mooi. De volgende, want hier is nog een hele mooie. Ja, even zien dat er ervoor komt. You take my breath away. En dan vind ik dat schitterend. Do benimst mij de zieken. Nou, dat is haast een gedicht. Ja. Is net? Ja. En nog één laatste. Nog lezen? Ja, die slaan, want dat is de. Ja, dat is dissen. Ja, wat kan ik wat skouwpraat in, wat skunnig praat. Ja, het waard gewoon onbinnen, alle keer Engelse dingen. Dus echt zulke dingen. Ja, peep yourself. Dus daar hebben we van maken opzakkenbolje. Nou, dat is een hele mooie. En dan zeg je erachteraan Smargeroek. Smargeroek. Oké. Net op televisie. Dit wie het. Goh, ik ging weer rap. Maar mensen hebben weer een mooie dosis Fries binnenkregen. En dat Google die ken nog altijd, ne? Zeker weten. Dit wie pas de eerste week. Dus Oké. Is er nog een woord in het Engels wat nog even nooit Fries maakt? Mooi Engels woord? Supercalifragilisticexpialidocious. Succes. alright, think good night. Ja, dat komt goed. Hey, mensen, bedankt voor je verhaal. Ja, dit wie bient voor... Nou, ik wens je een hele mooie jong verder nog. Morgen komt collega Gerrit de Boer op visite. Hij zal vertellen hoe zijn reis naar Nepal. Dat er heen gaat voor de omroep. Oké.
Gezellig. Hey. Brood? Brood.